Oh, goeie. Goeie. Dat weet ik al. Ja, je begint met de ondergrond, hè? En dan eerst maar zo vol mogelijk vlak vullen. En dan vanuit het grove steeds verder de details opzoeken, zeg maar. Nou, dat is wat oors dan gewoon Mallorca. Want wat bist nou? Graffiti spuiten, dat is van oorsprong, maar ik bedoel, ja, special paint. In alle soorten en maten, zeg maar. Dat is gewoon, ja, het varieert van Mallorca, van binnenkamers, maar ik tot motoren en auto's en vrachtwijn, maar hotels, restaurants, ook wel en nog een caravan dan. Maar, voor een prachtig programma natuurlijk. Ja, uiteraard. Ik chill er wel regelmatig naar. Het is altijd leuke items. Dus dan ik nog zo'n caravan doen meest voor het programma. Ja, ik vind het een hele eer om dit te doen. Voor hier en voor Omroep Friesland, ja. Dat vind ik wel mooi. En dan maast een riddentje en dan denk ik, ja, dat is toch een stukje trots. Nou, dan kan het taper wel oud eigenlijk. Dat is wel een spannend moment. Dat is net alle verven die straks buiten haast meeneemt. Maar dat gaat aardig goed. Ja, zo, dat gaat het dan. Gelukkig kunnen we dat al even verhelpen. Het is maar een laagje verven. Maar hoe is het geen zwaar te maken? Nee, ja? Nee. Je zit er nog maar een neus op. Show hem dat. Normaal show hem dit, hè? Zo. Nou. Gewoon de letters even in kleuren. Dat springt er altijd wel mooi uit. Ik wil eigenlijk altijd nog tekenen. Maar je graag tekenen, mocht ik graag tekenen. Dus hij weer wat creatiever met de hand leren. Dus ja, dat had ik dan wel van hun denk ik, dat creatieve. En ja, we gaan protten met de boot op vakantie, de Friese Marren op. En ik ben niet zo altijd, normaal om niet heen zijn. Dat is zo mooi, maar ik zie het meestal binnen en dan zie ik te tekenen. Mijn potleert en gumke, dan ja, dat is midden hele medie net weg. En zo is het eigenlijk een beetje begonnen. Als je even van afstand een beetje zien hoe het ligt. Als je er met de neus op ziet, ja, dan ligt het al heel wat roos dan van afstand. Maar beide keren goed waren natuurlijk. Maar... Nou, deze moet toch heel goed wezen, hè? Ja, deze moet heel, ja. Hier, dit, zeker, ik doe ik heel bot mijn best. Ja, dit zit ik al op. En de guide moet er even op, natuurlijk. Is dit nou een spannend moment? Ja, dat valt op zich wel een beetje mee, maar Ja? Wij vinden het wel heel spannend. ja, dat kan ik me voorstellen. En wij doen dat vaker dan één keer, dus dat scheelt. Ja, nog nooit zo'n mooie caravan verzeild. Oh, shit. Nou. Dan per stukjes hier. En dan ben we bijna klaar toch ik. De finishing touch. Nou, ik vind het mooi zo. Ik zet mijn handtekening eronder. Klaar. Super, wij zijn blij. Ja, ik ja, ben er wel tevreden over. Dus hoop dat de meesten me ook mooi vinden.
een splinternieuwe heercaravan. We willen naar de mensen ta. We willen graag de verhalen van de mensen jaren in de provincie. Dat doen we nou ook al, maar we willen nou bij de mensen in het dorp komen, in de stad, in de buurt. En dan kunnen mensen bij ons komen waar we met een caravan staan en hun verhaal aan ons vertellen. Binnen Aroene Flyalfeesten hebben we de caravan introduceerd. Iedereen kon daar ik tips brengen in de caravan. Dat is heel goed slagen. Nou, dat ziet je lovelijk even. Nou, voor hier misschien, zakenbreng zit erin. Mijn hobby is filmen, natuurfilmen. Vooral dat een vrouw is en dat ze altijd vol enthousiasme dat doet. En gewoon een hele bijzondere man, markante man. Echt een persoonlijkheid hier in het dorp zijn. Zo wij Friesen al hè, binnen. Wij zijn net moeilijk. En als je hem daar interesse in had, dan kan je hem komen. Dus dat lijkt mij wel een ideale man om daar altijd in voor hier. Het is hartstikke gezellig altijd, het is hartstikke mooi, dus altijd langskomen. Waar gaan we morgen heen? We willen overal heen, we komen overal in de provincie, maar deze eerste keer gaan we naar Broeksterwaard. Mensen, zul je hem deze mooie caravan steen? Kom dan maar eens naar uw sta. Mij, mooie verhalen en bijzondere tips. En de alleraardigste, die zie ik weer eruit en daar gaan we middags nog heen om een hele leuke reportage van te maken.